Jinx, jinx, niks jinx. Alweer verliezen wij niet in Gent. Maar of dat genoeg is voor het klassement en voor het vertrouwen voor onze beslissende bekermatch tegen KV Oostende, dat bespreken we nu. En ik, Thomas Lembroek, doe dat niet alleen maar met... Duncan Bartholomeusen. En... Dirk Pieters. Welkom bij aflevering 333 van de Vierkante Paal. Duncan, Dirk, wel gekomen. Dank je, Thomas. Goedenavond. Het is zondagavond. Net zoals vorige week doen we meteen na de match de opname. Dan zitten we allemaal nog fris en weten we alles nog. En is de persconferentie van Van Haasbroek misschien nog bezig, Duncan? Nee, die is afgelopen. Ja. Okay. Tom van den Bulke, de persverantwoordelijke van Gent, heeft wijselijk een stop gezet. Okay. Want anders was hem nu nog in Louagie in de Witte... En Baro door het slijk onthalen, denk ik. Oké, het is wel goed dat hem luistert naar zijn persverantwoordelijke. Ik ken andere trainers. we zullen het over de match hebben. Dirk, jij hebt dat ergens in een zetel gezien. Klopt, volledig. Ja, was er een terras nabij? Ja, en dat is ook gebruikt geweest. enkele keren. Enkele keren. Ik ben er altijd niet zeker of dat je dat echt doet of dat je dat om te lachen zegt. Want je nee, ik meen dat echt. En vandaag is dat nog extra gebruikt geweest, omdat ik blijkbaar mijn Alex zat op tak. Dus ik ben dan nog eens extra naar het terras moeten gaan. Maar ik durf wel geregeld de match te verlaten om even te ontspannen. Dan begin ik het wat te krijgen en dan is een wandeling altijd het beste. Maar als ik voetbal thuis kijk, als je Antwerpen thuis kijkt, ben ik ook altijd wel zenuwachtiger dan in het stadion. Ja? Precies, of dat je thuis hebt, dat je daar minder invloed op hebt. Als je in het stadion zit, denk je dat je er meer aan kunt doen. Okay. Thuis beginnen dan zo te ijsberen en weet ik wat. Ja. Nog een klein beetje, als ik echt te spannend word, dan zet ik de match ook altijd 3 minuten even af. Af en dan time ik echt exact 3 minuten en dan hoop ik altijd dat er een goal valt. En dat is eigenlijk al een paar keer gebeurd. En sindsdien is dat zo wat bijgeloof geworden, dat ik denk van... Okay. Ik zat 3 minuten weg en na 3 minuten kom ik terug en dan hoopte ik altijd op een goal. En dat is ook al veel misgegaan, maar die paar keer dat dan toch juist was, daar blijf ik mee aan vasthouden. Oké, zo gaat dat met bijgeloof. Wij speelden met, denk ik, dezelfde elf als vorige keer. Nee, dat is niet waar, want Youssouf en Keita en Ekkelkamp stonden in het midden. De flanken waren wel hetzelfde. Juka, Ondrejka en dan Jaanse van voor. Puté, Bataille, Madame Bos, Alderweireld, Wijndal. Dat is vaste prik ondertussen. Youssouf Keita, Dirk, was dat een goede keuze voor u? Of had jij het graag anders gezien? Ik had het graag anders gezien. Ik ben wel fan van Doumbia. Het is niet dat je met Youssouf Weigen echt serieus verzwakt. Nee. Maar ik hou wel van het spel van Doumbia. Maar ik kan dat wel snappen op Gent, dat je misschien met een Youssouf toch nog iets meer loopvermogen of van meer onderschepping kunt hebben. Dus onlogisch, nee, zeker niet. Ja. Voor de match was er een heel spektakel te zien, Duncan. Kun je dat gezien op de televisie? Die gedrukte tifo van... Was dat een gedrukte? Ja, of ze moeten echt wel laserscherp kunnen schilderen. Maar ik dacht dat het gedrukt was. Maar bon, mijn dus, maakt geeft jij nu een heel groot compliment aan de tifomakers van Gent of een heel grote belediging? Ja, we gaan het gewoon pas achteraf vinden. In de stijl van Hein van Haasbroek. Okay. Dus die mannen hadden iets voorbereid en er was Bengaals vuur. Dus dat moet ongeveer de eerste keer zijn geweest in Gent. Ik denk niet dat die dat vaak doen. En dan onze eigenste zijde, wil ik zeggen, die dat ik er iets mee te maken heb of iets bijgedragen. Maar de Antwerp Dynamite had dan weer een antwoordje klaar met ook een mooie tifo. We hebben de foto's gekregen van de Robben, dat zag er fantastisch uit. Hè? Ik vind dat knap, want dat was zelfs onaangekondigd. Niet dat ze dat moeten aankondigen. Dat was toch niet aan mij, dat maakt niet uit. Maar ik wist niet dat ze iets gingen doen. En dan, ik vind dat wel gaaf. Dan zo, surprise, we hebben hier... Ja, het was een kleintje, hè? Maar het was een schoontje. Ja, jawel, maar dan ook met het logo van de stad en zo erin. En, ik vond het fijn. Veel rook dus om de match te beginnen. Maar Dirk, de match begon wel
redelijk gezwind verder op het veld. We kregen redelijk het, over en weer. Ja, ik vond het zeker aangenaam om te kijken. We hebben al een triesterige beginfases gehad. En natuurlijk is het ook te maken met veel balverlies en veel ruimtes laten. Dus voetballend gezien was het dan misschien niet altijd even spectaculair of even goed. Want dat brengt de spektakelwaarde wel wat omhoog. En ik vond zeker zelfs een eerste helft best wel aangenaam om te kijken. Ja, we zien daar 3 goals. We zullen die eens even in de rapte overlopen. Den Archie Brown langs de zijn linkse kant. Die heeft ons het leven wat zuur gemaakt. Ik denk dat we eerst een beeld zagen op de tv van Bommel, die daarmee een soort whiteboard aanwijzing ontgeven was aan Bataille. Wat ik dan ook heb moeten uitleggen aan mijn dochter van 5 jaar. Wat doet hij daar? Ik heb maar uitleggen van, ja, dat is om te zeggen van nee, hier en daar kunnen we van profiteren en zo. Ja, een minuut later had Archie Brown op de flank van Bataille quasi helemaal alleen kunnen voorzetten. En wie duikt daarop, Duncan, dan uw eigenste boezemvriend, de Pony? Ja, ik heb hem al een briefje gestuurd. Maar dan met zijn tweede goal, dat een typische heergeschool was. Ja, nee, dat is goed gedaan. Hè. We weten dat hem dat kan. Hè. Zo opduiken ineens uit het niets in de 16. Maar een hakje achter het steunbeen, dat wist ik niet dat hem dat kon. Hè. Wel, Pony kan alles. Maar ik vind het wel jammer voor Toby na die penalty van vorige week. Ja. Dan nu terug zo ongelukkig. Ja. Tja. Dat is niet en goed voor de... dat die in Brown er een aantal keren goed overkomt, is dat dan eerder Bataille die als werk niet toe? Of Yuki die dat niet mee komt verdedigen? Vaak. Dat is een goede vraag. Want ik heb het opgeschreven ook om het er nog over te hebben. Wat Van Bommel juist zegt aan Bataille. Allee, dat is een veelzeggend beeld uiteindelijk. Hè? Want misschien zegt hij daar wel van... Hey, ga maar zo hoog mogelijk door en neemt maar veel risico. En ik wil u vooral in het strafschopgebied van een tegenstander zien. Ja, dan kunnen wij Bataille niet echt kwalijk nemen dat hem daar niet op Brown zat te verdedigen natuurlijk. Dirk, jij hebt daar waarschijnlijk een spitante mening over. Ja, ik ben absoluut geen fan van Bataille en ik vind ook niet dat hem zeker niet vrij uitkomt. Maar hetgeen dat Duncan zegt, heb ik mij ook afgevraagd en ik heb dan de beelden ook eens een paar keer teruggespoeld. Mm-hmm. Ja, wie is een man dat het oorspronkelijk is? Als je puur de opstelling ziet op het veld, zouden denken dat Ejoke is. Maar in die beide gevallen staat er altijd wel extra volk bij. En is het niet echt hij die zijn man laat lopen? Dus moet hem die volgen? Mm-hmm. Of moet hem die dan inderdaad een Bataille laten en komt er iemand uit het centrum mee helpen? Ja. Het is gelijk dat je zegt, het hangt ervan af wat afspraken zijn. Hè. Hij stond er nooit niet echt dichtbij, Ejoke. Het is ook niet dat hij hem liet lopen. Dus ik heb zo meerder het gevoel dat het Bataille is die zijn eigen twikker laat er ringen loren. Ja. Maar... Ja, dat is de dingen van wie heeft welke afspraak. Hè? En Bataille speelde inderdaad hoger als we gewoon zijn. Hè? Want de vorige wedstrijd tegen Mechelen mocht hem precies de middenlijn niet over. En nu had hij precies veel meer vrijgeleiden. Brown zit in een gigantische slechte vorm. Die dat hem dan blijkbaar nu ineens heeft omgedraaid. Want ik vond dat van in het begin van het seizoen echt een van de sterkhouders van Gent. Ja, die hele match tegen ons vond ik ook heel goed. Ik heb toen die van ook zo... Maar die heeft dan daarna een diepje gekregen, een serieus diepje. Maar ja, vandaag vond ik die toch wel weer heel aanvallend mee oprukken. Dus, En dat zien we zagen er niet goed uit in ieder geval daar. Nee, en vooral de wereld heel zuur natuurlijk, want daar kun je niet veel aan doen. Hè. De haakske, dat is een millisecond later plakt dat tegen je been. Ja, ik heb er juist nog wel... Er is juist nog wel gelezen over die on-goal van Toby Alderweireld. Kwam het er wat op neer dat hem slecht reageerde en dat hem ik zeg niet metwillig in eigen doel trapte, maar het kwam erop neer dat een beetje zijn fout is, dat hem zijn reactie niet goed was en dat zijn dingen. Vind ik heel raar als vandaar die een bal komt, dan denk ik niet dat je eigenlijk gewoon kunt reageren. Dus ik snap niet goed van waar dat komt. Was hij dat zelf, die dat over zichzelf zei? Of? Nee, het was de pers die zei dat hem...
een slechte reactie had. En een, en luisteraars, wie? Wie luisteraars. Ik weet niet of je zo rollende ogen kunt horen, maar die van de Duncan die rolde bekend uit zijn kop. Ja, ik weet niet. Het kwam recht op neer dat hem... wacht, ik heb het er juist nog gevonden. Wat kun je daar nou aan doen? Dan heb je toch nooit niet zelf op een voetbalplein gestaan, als je zoiets geeft. Dat is op een meter van hem. Ik bedoel, die bal valt gewoon tegen zijn benen en vliegt binnen. Oh ja, voilà. Je ziet hem alleen maar niet komen. Ja. Waar had ik het gelezen? Waar journalisten denken dat de handelingssnelheid van de gemiddelde mens is, of een atleet. Toby Alderwereld verkeek zich erop en werkte de bal onhandig in eigen doel. Verkeek zich. En wat is de bron, Dirk? Mag ik dat zeggen? Dat was Sportza. Sportza, oké. Okay. Maar als je je eigen daarop verkijkt, dan heb je ofwel een gigantisch flash oog die dat kan zien, maar daar kun je eigenlijk niet op verkijken. Ik bedoel, dat komt tegen u en die gaat binnen. Ik vond dat een heel eigenaardige uitspraak dat Toby Alderwereld zijn eigen verkijkt op een voorzet. Het is wat prozaïs geschreven, denk ik. En, beste luisteraars, stagiair@sporza.be voor al uw klachten. Bon, 10 minuten na die goal is het aan de overkant van dat. Een fase waarin de Andreka opdrijft. Nee, was het Andreka of was het Ekelenkamp die hem nog iets duwde? Ekelenkamp was een goede actie. En uiteindelijk rolt hem naar Candus, die hem in twee tijden wil wegshotten. En lap, die shot op de aanstormende Jelle Bataille. Wat doet Jelle Bataille daar? Kunnen we dan afvragen, Duncan? Inverted wingback. Inverted wingback. Komt centraal op duiken. Was... contraback. Heb ik ook gehoord. De contraback, dat was iets dat Bob Peters heeft gezegd. De contraback. Ik geen flauw idee. Bob Peters zou beter Alderwereld leren uitspreken. Misschien dat hij in onze harmonie speelt, de contraback. ik ken het niet. Nee, ik ook niet. Voilà, maar goed gedaan van Bataille dat je zo hoog daar voor een verrassing zorgt voor die Candus. Ook daar waren ze heel streng voor. En Van Azenbroek op de tv. Ik heb hem veel Vlaamse vloekwoorden zien gebruiken. Maar ook daar denk ik van ja, wat had jij anders of beter kunnen doen? Het is gemakkelijk gezegd. In één tijd. Niet moeten, in één tijd. Maar die komt hij semmelde wel heel lang. Hij neemt veel te veel tijd in zijn eigen 16. Hè. Dan moet je beseffen dat dat niet kan. Hè. Ik denk dat hij het echt zo snel heeft gedaan als hij kon. Ik denk niet dat hij hem heeft... Zegt veel over Candus dan. Ja, hij is geen goede speler. Dat kun je zeggen, maar dat moet zijn niet zo'n matige spelers kopen natuurlijk. Hè. Dan is het altijd dat was echt een domme... ik denk niet dat hij... wel, maar daar ben ik niet mee akkoord. Want hij heeft gewoon zijn uiterste best gedaan, denk ik. Die is gewoon misschien wat te log om effectief sneller te zijn. Maar ik denk dat hij... Ik denk niet dat hij bewust traag was, of trager dan hij kon. Ik denk dat hij gewoon in vertraging... Je ziet dat er altijd heel lomp uit, maar... Ze hebben allemaal geen zenuw van een bos in hun ploeg, hè. Ah, voilà. Dat is de toekomstige rode duivel. De strafschop zelf, Dirk. Ik heb opgeschreven Andreka met een vrijke. Dat is 100% correct. Een penalty die binnenkomt, maar eigenlijk weer heel slecht getrapt is. Maar dan krijg je altijd het ding van... De penalty die binnen is niet slecht getrapt. Dus dan zitten we in de discussie van het kip en het ei. Dat vind ik ook niet. Ik vond het een heel slechte getrapte penalty. En ik ben blij dat hem binnenging, want anders hadden we echt een gigantisch probleem. En wat ik ook jammer vind... Ondrejka heeft geen traptechniek, maar ik vind niet dat je van Alderwereld of Jansen... nog een derde of een vierde gaan moeten aanduiden. Ik had gehoopt dat Jansen of Toby gewoon zijn verantwoordelijkheid gepakt had en gewoon zelf getrapt. Ja, want dat leek wel even, hè, dat Jansen had een bal vast. Ik vond dat heel goed gedaan, trouwens. Ik vond dat ook. Want met al dat gezever met die strafschoppen, deze was het ook weer aan het doen. Hè. Wist vergoten, zeker. Ja. Iedereen achter de lijn. Tegen iedereen individueel kan zeggen van hey, heb jij het handboek gelezen van de spelregels van de UEFA? What the fuck, man. Je roept een keer hey, achter de lijn, derrière la ligne, behind the line. Okay? Otherwise, yellow cards. Hè? Yes, oké. Okay. En je laat je penalty shotten. Moet dat toch niet tegen iedereen apart gaan zeggen? Ik snap er niks van. En het frappantste misschien vandaag, die keeper... Die stond er dan zo ostentatief tijd te rekken en die scheidsrechter stond ernaast. Terwijl dat er toch van de zomer of in het tussenseizoen
expliciet gezegd is dat de keeper ziet tijdtrekken, meteen bestraft je geworden met een gele kaart. Hè. Je mocht niet meer dat lat en de dingen aanraken, de paal. Wat doet hij? Hij staat daar tegen die paal te shotten en de gieter staat ernaast te kijken. Dat is allemaal geen probleem. Ja. Dat denk ik van, mannetjes, waar zijn we mee bezig? En we zijn een high-five met zijn spelers. En denk je van, waar dienen die regels voor, Dirk? Ja, onzin. Hè. We proberen te destabiliseren. En, ik ben altijd al blij als je als keeper dat doet, dat je hem ook nog binnenlot en dan nog knullig binnenlot. Dan heb ik zoiets van, weet, is toch gewoon klaar en pak die een bal. Ja. Echt, er stopt de dansen gelijk een aap. Dan verdient ook gewoon van die zo knullig binnen te laten. Ook, Maar ik zag onlangs nog eens de... Sorry, even zijsprong. Maar toevallig op Twitter, denk ik. De beslissende penalty van Liverpool tegen Milan, van Jerzy Dudek in de Champions League finale. Dat moeten we maar eens terugzoeken. Dat waren toch echt wel andere tijden. Die Dudek, nog voor het een bal getrapt is, zat hij echt 2 meter voor zijn naam. Dus de bekende die een bal gewoon van de penalty heeft gepakt. Moeten we maar eens terugzoeken. Dus andere tijden, ik ben blij dat er wat veranderd is. Maar wat mij betreft, allee, dat mag gerust nog wat strenger worden aangepakt. En ze mogen de aanvallende speler, de penaltynemer, ze moeten stoppen met die zo te benadelen met te zoveel tijd over te laten gaan. Voilà. Het wordt 1-1. We hebben er niet lang van kunnen genieten, want 3 minuten later was het terug Pony time. Mannetjes, Pony does what Pony does best, Dirk. Namelijk opduiken in een zone waar niemand hem verwacht. Absoluut. Geen fan van het voetbal van Pony. Voor mij toen bij ons ook altijd in de rol gestoken dat hem eigenlijk niet ligt, buiten onder Leko. Mm. Onder Leko mocht hem opduiken in de 16 en dat heeft hem nu ook mogen doen en dan is hem op zijn gevaarlijkst. Maar als jij die inderdaad gewoon als nummer 6 houdt of gewoon op het middenveld houdt, ja, dan heeft de Pony, vind ik persoonlijk, niks. Maar als er iemand in de box kan opduiken uit het niets, dan, en dat heeft onder Leko ook een paar keer gezien. Mm. Dan is hem gevaarlijk. En, we hebben een kopie van goal 1, maar dan was het nu niet achter het steunbeen, maar gewoon hem inglijdend. Maar de actie ervoor, de 1-2, is exact hetzelfde. Hè? Ja, Duncan, die stond er dan wel heel vrij, Gerkes. Yusuf moest hem volgen. Ja. Ah, wel, dat was hier mijn vraagteken. Wie moest hem volgen? Jij zegt Yusuf. Ja, ik denk dat duidelijk is. Hè? Ja. Ja. Ja, en dat zijn fouten die gebeuren. Hè. Is dat, ja, dat is zijn fout, maar ja, dat gebeurt zo vaak in een match. Mm. Even, dat gebeurt ook vaak zonder dat er een goal uitkomt en dan ziet niemand dat. Mm-hmm. Dat zijn dingen die gebeuren in een match. Ja. Dat is een fout, maar ja, kijk. De assist weer van Archie Brown. Hè? We kennen hem nog. En neem op het einde van de match had hem bekend zijn trio van assist volgemaakt, maar dat is gelukkig niet van gekomen. Duncan, ik heb hier opgeschreven, ik weet niet wat jij ervan vond, maar Ondrejka en Ejuke in het spel, in het voetbal, toch weer geen beste matchen, vond ik. Ik vond Ondrejka nog wel savant in de eerste helft. Ejuke is al een paar matchen dat serieus minder is. Ik denk dat ze hem beter doorhebben, dat ze misschien dubbele dekking opspelen of dat hij gewoon een vormdiep heeft. Maar het lukt te weinig. Ja. Maar Ondrejka vond ik wel gevaarlijk met zijn voorzitten en een paar goede corners. Kan ik me in vinden. Maar Ejuke, het was in de eerste helft, denk ik, op 10 minuten tijd of ze dat hem 3 keer de bal kwijtspeelde, waar dat echt geen reden voor was. Hè, dat hem niet onder heel stevig dus concentratie, zat, denk ik. Ja, gewoon een pas achter de man geven. Ik denk van, come on, dat is... Als een jeugdspeler zoiets zou doen, zouden ze zeggen van oeh, die is nog niet klaar voor het profvoetbal. En dit is toch een doorwinterde prof. En hij heeft Kerk achter zich, dus de hete adem van Kerk. Hij weet dat er een klasvoetballer achter hem staat om hem te vervangen. Een flitser. Dus hij zou toch... Ja, het is waar. Kan beter. Uit zijn pijp komen. Dus we hopen van harte dat hij de komende 14 matchen nog gaat doen. Als we play-off 1 halen tenminste. Weinig greep op het middenveld heb ik ook opgeschreven. Waar wij vroeger, Dirk, vond ik, altijd heel goed in waren. Eerste jaar van Bommel was die tweede ballen winnen op het middenveld. De Keita en de Vermeer waren daar echt een bangelijk duo in. Ekkelenkamp ook heel lang. Maar dat vond ik vandaag niet. Ik heb zo de statistiekwebsites die zo individuele scores geven aan spelers, zo is nagekeken. Het centrale duo van Gent heeft, ik
krijgen daar stevast de hoogste scores. Dat zijn de Saar en Gerkes. Dat zegt iets over hun prestatie, misschien ook iets over ons centraal duo of trio. Wat vond jij ervan? Ja, je merkt dat als Vermeeren weg is, dat allemaal iets trager gaat. De balbezit dat je dan hebt, of de recuperatie dat je dan doet als je hem afpakt, zit je veel sneller een bal kwijt als ervoor. Mm-hmm. En ook het uitbreken. Hè. Vermeeren kenden we als de man die alles in één keer probeerde te doen. Dat miste nu wel een beetje. Het is altijd met een controle of een slechte controle of een slechte pas en je zit die rap terug kwijt. Ja. Dus het onderscheppen valt nog wel mee, maar de opbouw zie je wel met Tuur dat wel een groot verschil is als hij er niet bij is. En, ja. Het is hetgeen dat we ook een beetje verwacht hadden. En begin men eigenlijk er ook weer drukker en drukker in te maken. Dat als je ziet hoe weinig speelminuten dat je nu krijgt, ik zeg niet dat dat onbegrijpelijk is, maar dan denk ik, had je nog een half jaar bij ons gelaten, dat je daar de voorbereiding kan doen, het EK kan spelen, de voorbereiding daar kan meedoen en dat je dan in dat team ingepast kan worden. Ik vind deze nu verlies voor ons, hè, want we zijn hem kwijt. Je hebt er niet heel veel om verdiend. En die zit nu al een match of 6-7 te wachten op zijn eerste deftige minuten, meer dan 20 minuten. Dus ik vind dat wel jammer. En hoe meer dat wij er van afzien, hoe pissiger dat ik ervan word, dat hem daar ook niet speelt. En dan denk ik van, je met de Thiago van Brugge ook, laat je nog een half seizoen hier. Laat in het EK zeker starten, wat voor hem toch superbelangrijk is. Mm-hmm. En dan kun je de voorbereiding meedoen met Atletico Madrid. En dan moet je maar zien dat je eigenlijk in de ploeg speelt. Maar ik vind dat nu, je komt in die ploeg. Je speelt deze weekend met Atletico tegen de laatste, denk ik. En je zit weer heel de match op de bank, dan denk ik, die hadden wij wel heel goed kunnen gebruiken. Ja, absoluut. Een ander jong talent komt nog erin. Victor Udo. Victor? Ja. Udo, die speelt een opvallende rol. Die komt erin na 73 minuten. Dan stond de George ook al mee op het veld. De 2-2 komt er mee, dankzij hem. Ik ben vergeten op te zoeken wie dat jij prachtig was. Wijndal. Ja, dat is een goede pas op Udo. Ja. En dan moeten we misschien ook zeggen, Wijndal zet zijn sterke lijn verder van na nieuwjaar. Mm-hmm. Want langs links hebben we geen problemen gehad eigenlijk. Hè. De problemen waren allemaal langs rechts. Ja, dat kun je zeggen. Misschien dat Sam Wazen ook gewoon minder sterk was vandaag dan... Dat vind ik Wijndal tegen Mechelen ook al bij de beteren. En is inderdaad sinds nieuwjaar niet waanzinnig goed, maar toch... Degelijk. Zeker een goede bak. Heel constant. Heel constant. Dus Udo geeft hem voor. En de George nog eens met een oldschool pinchhitterke. Goed voor zijn man gekomen. En 2-2. Ik had dat niet meer verwacht eigenlijk op dat moment. Want ik vond niet dat we heel veel schijn gaven van nog dicht komen bij die gelijkmaker. Maar uiteraard zeer blij. Het is een 11e goal van het seizoen, als ik me niet vergis. Toppen. Het was even geleden, het was toch zeker een match of 5-6 geleden dat hij gescoord had. Ik zou het moeten opzoeken voordat ik zo'n stellingen poneer. En ik zei, Udo speelt nog een opvallende rol, want een paar minuten later had hij eigenlijk misschien wel voor de 2-3 kunnen zorgen, Dirk. Ja, als hij hem daar perfect kan afleggen, Noordkerk denk ik dat was. Dan is nog geen zekerheid dat hem erin gaat, maar dan heb je al iets meer kans. Nu was het echt... ik vond het heel jammer, want het was echt ik weet niet wat het was. Was het een voorzet, dan was hem heel zwak getrapt. Was het een trap naar de goal, dan was het nog slechter geprobeerd. Ik denk dat hem de keeper wou verrassen. En op zich was dat slim, maar dan moest de uitvoering beter. Hè? Dan moest hij veel meer naar links geven. Want op zich is dat slim. Je weet dat hij keeper anticipeert op die voorzet en dus wat verder het zijn kot komt. Als je hem daar hard... in de linkerkant kunt shotten, dan gaat hij erin. Maar als je hem gewoon midden shot. Ja, als hem daar, hè, want het was echt een heel gat dat hij met voor hem voor te leggen. Dat is toch een gigantische kans dat je in de vuilbak hebt gegooid. Ja, echt een zonde. Het is niet de eerste keer dat Udo vertikt om Kerk aan te spelen. Misschien speelt daar ook iets. Wij hebben nog een paar halve kantjes, maar uiteindelijk heeft Gent nog een paar knoerten van mogelijkheden gehad in die laatste 5 minuten, 10 minuten misschien. Ook daar, Udo speelt een keer de bal kwijt aan fucking de poitre zelfs. Gevloekt.
Ah, wel, ja, ja, dat is zo dom van dat daar nog te beginnen dribbelen. Of... Ja, dat snap ik niet. Maturiteit, ah, ja, denk ik. Hè. Maturiteit, ja. Maar dat je een bal had afsnoepen door zo'n golem als de Poitre, terwijl je zelf zo'n kwiek mannetje bent, dat is wel erg zonde. En daar was dan Tissoudali, denk ik, die hem juist naast shot. We hebben nog gezien, dus die Brown, die een voorzet gaf voor dat de Poitre juist niet goed aankon. En de Saar met een heel harde knal. Ja, allemaal nef. Ik snap trouwens niet dat de Saar die match zonder gele kaart is geëindigd. Absoluut. Eigenlijk zelfs twee keer geel om te krijgen. We zullen het misschien nog hebben over Bataille zijn oranje kaart. Maar dat kan zeker. Ja. De Saar is na 5 minuten, moet hem de geel krijgen op Keita, is het, denk ik. Mm-hmm. Dat hem foutief afstopt. En dan de tweede helft revangeert hem zijn eigen heel duidelijk. Ja. Krijgt hem ook weer geen gele kaart. Ja. Maar bon, wel een goede speler. Ze hebben allemaal schrik van den Heijnen. Oh, als ik die geel geef, dan gaat hij weer zagen. Want we hadden het voor de opname al over Duncan. Candus geeft een elleboog aan. Ik weet niet meer wie. Wat hem dan geel Mitrovic kost. Was dat, denk ik. Niet? Ah, was dat Mitrovic? Ah, oké. Okay. Het kan zijn. Het kan zijn. Het was maar hij heeft geen geel gekregen. Nee, nee. Je ziet hier voor mij. Candus heeft geel gekregen. Dus dat moet die fase zijn. En wat ik ook, er ook al wel donkergeel vond, te meer omdat dat zo'n de middenlijn was en totaal onnodig dat hij met zijn elleboog erin vloog. Den Heijnen werd alleen maar zot aan de lijn. En dan een minuut later is het Bataille, ja, die fase, ik wil dat gerust bespreken. Dirk, wat vind jij van zoiets? Ja, voor mij niet omdat het Bataille is, want zeker niet, maar voor mij is dat rood. Ja? Ja, ik kan dat snappen. Allee, ik zeg niet, ik ben blij dat ze het niet doen. Nee. Ik kan het argument ook snappen van het is nog de gele of oranje kant, maar ik zou er niet van verschieten moesten ze daar rood getrokken hebben. En dan denk ik niet dat je ook veel kunt zeggen. Als ik mag kiezen, kies ik eerder 70% voor rood dan voor geel. Dus dat had van mij gemogen. Duncan, counterpoint? Nee, ik snap dat. Ik vond geel terecht. Want... Het is echt duidelijk in een beweging. En als je dat dan vertraagt, gaat dat er allemaal veel lelijker uitzien. Absoluut. En hij raakt eerst een bal. En het is echt in het duel aangaan. En het is niet met gestrekte voet, denk ik. Zijn voet stond niet open. Zijn voet stond dicht. Maar als hem... Ik snap de VAR ook wel dat hem zegt... De scheidsrechter blijft maar bij uw idee, want geel kan. Ja. Maar als hem eerst ineens rood geeft, gaat de VAR dat ook niet terugfluiten. Nee, dat denk ik ook. Dat is waar. Maar ik ben blij dat, uiteraard ben ik blij dat het geen rood was. Maar als je ziet ook echt wel duidelijk dat hem voor het duel gaat. Eigenlijk was hij gaat voor de bal te spelen. En op geen enkel moment, volgens mij, heeft Bataille de intentie gehad om iets anders te doen dan een bal te raken. En een tegenstander doet net hetzelfde. Ik weet niet meer wie het was. Alleen is hij er een fractie van een seconde rapper bij. En ik denk dat Bataille... Torunariga was dat. Ja, Torunariga. Ik denk dat Bataille ook nog mee de bal speelt en zo. Dus ja, dat zijn zo van die dingen die gebeuren in het voetbal. En ja, maar het begint weer met je bal iets te ver van je voet te spelen. Hè. En daar, weet je, als je dat doet, dan gaat altijd nog je been nog wat verder proberen te krijgen dan dat je oorspronkelijk zou doen. Dus weet je, dat je, die fase dat je nu ziet, die je echt al 100 keer gehad op een voetbalveld. En 80 keer de rood en 20 keer niet. Maar... Ik kan in 90% van al die gevallen beginnen het met uw bal is iets te ver, dus wat doe je? Nog extra uw been proberen er te krijgen. Ja. En ik zeg het, hè, dat is een discussie dat al 100 keer, want ik denk dat Samoise dat ook gezegd had. Ik denk Birger Verstraeten heeft ook al zoiets gehad. We hebben dat al 100 keer op tv gezien. Maar je hebt ook al heel veel rode kaarten daarvoor gezien, dus ik zou dat kunnen snappen. Ik ben, gelijk dat gezegd, ook heel blij dat het uiteindelijk maar geel is. Mm-hmm. Maar we denken niet dat we moeten zagen als dat daar rood trekt. Dan denk ik inderdaad niet dat te ver gaat reclameren en dan gaat hem er gewoon af. Dus ik denk dat we daar een klein beetje een chance mee hebben gehad. Ja, we hebben een chance gehad daar. Sowieso hoop ik dat in Torunariga er geen blessure aan heeft overgehouden. Want dat zijn gewoon lullige situaties. Het klassement, jongens. Durven we daar naar kijken, Duncan? Ik heb dat heel lang... Een beetje struisvogel ingezeten. Ja. Maar nu begin ik toch al wel iets wat vaker te zien en te rekenen en naar de andere programma's te kijken.
Ja. Ik denk altijd wel dat we het gaan halen. Hè? Maar het zal niet zijn. En het zal misschien nog tot en met Union duren voordat we zekerheid hebben. Altijd een moeilijke manier. Ja. Maar we hebben dat nogal gezien. En dan uiteindelijk waren we zo twee matchen voor het einde thuis. En, dus laat ons maar een beetje drama queen zijn. En het komt wel goed. Dat kan ik. om even voor de luisteraars te... ja, het even uit te leggen, hè, het klassement. Union natuurlijk ver weg. Die stond nu 20 punten boven ons. Dat begint er echt wel een beetje belachelijk uit te zien. Anderlecht 57 punten. Dat zijn er nog altijd 12 meer dan wij. En dan Brugge, die hebben natuurlijk verloren. Dus wij komen gelijk met Brugge. Maar wij staan nog altijd op de vierde plaats. En dan heb je Cercle die er terug naar in de winst op zondagavond. Is dus gefietst met 43 punten. Dat zijn er evenveel als Genk en Gent. En Gent bekleedt momenteel de zevende plaats. Dus we staan 2 punten boven de streep. Slik. En dan heb je nog KV Mechelen met 39 punten. Dus ja, er moet echt al wel alles voor meezitten als die er nog bij willen geraken. Want die moeten, en dan moet er nog een definitieve uitspraak komen over Anderlecht Genk. Ja. Ah, is dat ook nog altijd niet definitief? Dus 4 of 5 maart werd dat... En weet jij op welke basis het klassement momenteel is opgesteld? Is dat dan winst van Anderlecht en verlies? Ja, dus op de 3 punten van Anderlecht zijn erbij, denk ik. Ja. Oké, okay, dus als dat wordt herspeeld... En geen wint. En geen wint, dan staan wij op plaats 5. Klopt. Uiteindelijk maakt dat niet veel verschil, het zijn altijd 2 punten boven de streep dan. Maar ja, dat is nog iets minder aangenaam om naar te kijken. Ja, en Sint-Truiden hebben helemaal een mirakel nodig, want die staan 6 punten onder de streep. Dat gaat niet meer gebeuren. Canaris, het spijt me. En zeker niet omdat wij gaan winnen op de Bossa. Voilà, ik heb het al gezegd. Ik heb nu al gejinxed. Wie was onze man van de match, Duncan, voor u? Bij ons. Volgens Bob Peters was dat Van den Bossen. Van den Bossen? Oké. Okay, ja. Volgens mij ook, ja. Ja. Maar dan juist uitgesproken... Was het precies nog een aflevering van Familie ontzien. Dirk, ik kon ook, die aan zijn beste. Ik kon ook voor Guido Van den Bossen. Ik lach mee, maar ik heb nog nooit Familie gezien. Dus maar ik, het zal allemaal... Dus dat is een soap. Ja? Dus VRT heeft thuis, VT heeft Familie. Ja, die waren en dat gaat over de Familie Van den Bossen. Is dat zo? En die hebben een familiebedrijf. En dat is, hoe dat nu is, dat weet ik niet meer. Ja, en... Ja, nee, ik weet niet hoe dat die verkoopt. Die hebben altijd heel knappe secretarissen, maar bon. En dan... Premie-toe-tijdperk. Okay. Maar goed, dat is een andere podcast, hè. Ja. Dat is allemaal nieuwe informatie, hè? Maar fijn. Dus bij ons, Zijn van den Bos, ik had Jan ook opgeschreven. Wilt je weten dat op die... 3 statistiekwebsites die ik heb geraadpleegd zijn de FOTMOP, wat is dat nog hier? Who Scored en SofaScore, dat Bataille altijd bij de beste is. Bataille. Lachelijk, hè? Ja, dus om wat te zeggen, uw ervaring als voetbalkijker tegenover wat er op basis van cijfertjes wordt geproduceerd, de statistiek, is toch nog altijd een stevig verschilletje. Ik vond uiteindelijk, als iemand de man van de match prijs mag winnen, dan is dat voor mij ook wel Brown of ja, Gerkes door zijn 1,5 golen. Ja. Vind ik, hè. Ja, akkoord. Den Brown was echt gewoon... Allee, en dat kan onze schuld zijn geweest, tactisch. Maar hij heeft dat ook gewoon goed gedaan. Het is ook niet omdat je in die positie komt van een voorzet te geven, dat die voorzet zo goed gegeven worden. Dus die mogen ze gaan halen voor mijn part. Maar het gaat niet gebeuren, denk ik. Bon, ons resterend programma, Dirk. Wij hebben Oostende thuis nu natuurlijk. Daar gaan we eens beat op voorbeschouwen. En dan Sint-Truiden. En dan naar Kortrijk. En dan Union thuis. Wanneer halen wij de play-off 1 binnen? Wanneer is het zeker? Niet is geen antwoord zeker. Hè? Dat mag niet. Hè? Nee. Zijn zo zwartgallig? Nee, want ik heb er straks ook, zoals een Duncan zegt, ik probeer er ook niet te veel in te zien, want dan stond ik heel een dag buiten. maar ik heb het programma van Gent gezien, denk ik. Mm-hmm. Nors Charleroi, Nors Standaar en thuis ook Union, denk ik. Op dat Union. Zoiets was. Of Op Union.
Dus die hebben er eigenlijk ook nog een heel moeilijk programma voor de boeg. En de rest heb ik eigenlijk nog niet zo gekeken. Maar ja, het zou mij straf lijken, moesten al die drie ploegen 9 op 9 halen. Zie ik niet gebeuren. Dus ik denk nog altijd wel dat we erbij gaan zijn. Maar het is wel spannend om te worden. En het is niet nodig geweest. Hè. Als je die wedstrijd tegen Mechelen wint, dan is het al afgelopen, vind ik. Dat had ik toen gezegd. We hadden ook in de vorige podcast, denk ik, Thomas, gezegd dat als we 7 op 12 pakten, dat we er al bij waren. Dus we hebben ons puntje op Gent gepakt zoals we voorspeld hadden. Ja. Nu moeten wij 2 overwinningen doen en dan is het binnen. Hè. Dus dan hebben we ons 7 op 12. Dus momenteel zitten we op schema. We hadden een punt voorspeld op Gent en we hebben dat punt gepakt. Dus nu moeten we de rest afmaken. En dan als je 6 punten nu in de volgende 2 wedstrijden pakt, dan is het afgelopen, denk ik. Ja. Ik heb van de week zo'n artikeltje geschreven, ook voor de vierkante paal.be, waar ik zo'n prognose doe van de komende 4 matchen. Nu nog 3 matchen natuurlijk. En daar had ik opgeschreven dat ik ons zien verliezen op Gent. Te meer omdat ons geluk daar, dat moet ooit eens een einde aan komen. Dat was dus niet, dat is goed. Dus. En dat we dan, wat had ik gezegd? Winnen tegen Kortrijk en Sint-Truiden en gelijk tegen Union thuis. Dat was mijn voorspelling. Dus we staan al een punt voor op mijn voorspelling. Dus te optimistisch blijven, Duncan? Ja, absoluut. Maar met Sint-Truiden ben ik nu nog niet al te veel bezig. Je moet alles op alles zetten om die bekerfinale eerst. Oké, dat is goed. Daar gaan we het direct over hebben. Maar we gaan eerst even zien naar de vragen van onze lieve luisteraars. De Ziggy Dirk die vraagt of jij je terras wel op tijd terug in orde krijgt voor het bouwverlof. Ja, dat is in orde, maar ik zit met heel veel groen van de winter. Dus ik moet daar eerst nog zien dat ik er een product voor vind. Want het is wat gladder aan het worden. Dus ik zou ook niet willen dat ik ineens in plaats van 3 minuten op terras stond, er ineens met mijn kop op de beton lig. Er is een bon van €5, denk ik, voor de Hubo te verkrijgen via tickets.ruis7.be. Dus voilà. Voilà, dus dat is al handig. Voilà. De sponsor van de club ook niet genoemd. Ja, de Napschaar op Twitter die vraagt wie was de beste man bij Antwerpen en waarom was het Zeno van den Bos? Hebben we al gecoverd. Jurkol vraagt wie gaat eruit als Koulibaly terugkomt. Van den Bos of de Toby? Of deze duo laten staan, Duncan? Ja, nee, laat nu maar staan. Hè. Ja. En Koulibaly is al 2 matchen terug. Ja, dat wou ik juist zeggen. In C is hij terug. Wie weet is hem nog niet helemaal klaar of zo. Maar we gaan die nog wel nodig hebben. Hè? Er zal nog wel eens een schorsing komen of een kwetsurken of zo. Ja. Maar gewoon laten staan, voilà. Jurkel. Ja, ik weet dat ik eerst heb gezegd eruit. Maar zijn prestaties zijn toch wel zeer sterk, vind ik. Ja. Ik moet hem er echt niet uitzetten. Okay. En het zou kapitaalsvernietiging zijn voor het wel te doen. Maar dan was er ook nog zoiets met zo'n speciale berekening van Koulibaly zijn aankoopprijs. Als een veel matchen speelt, ging dan naar beneden en van die dingen. Ja. Het is dat we 8 miljoen hebben liggen. is het 8 miljoen? Allee, ik zeg zoiets, het zal er rond zijn, denk ik. De 1980, die zegt nog eens, gollen met dat jinxen altijd. Ik zal het nog eens herhalen. Toverkracht bestaat niet. Horoscopen zijn niet echt. En there is no such thing as a jinx. Maar ik blijf het gewoon doen en ik zal me er altijd met plezier tegen verdedigen. Gelukkig heeft de Gilles een BMW, ik hoop dat ik het juist zeg, de mega jinx gelost en is dat weer niks geworden. 1880, dat is niet waar. Maar met alle plezier geef ik de Gilles liefde. Even kijken, hij zegt ook, Youssef is nog niet bekomen van de Afrika Cup en de Jorginho is nog steeds zoekende, Dirk. Dus hij stelt voor, volgende keer Matadzo en Boumbia laten starten, vraagteken. Hij zegt Boumbia, expres Boumbia en niet Boumbia. Nee, dat vind ik wat te veel van het goede. Wilde Youssef wisselen of wilde inderdaad Ekkelenkampis wisselen, maar ik weet het niet. Ik denk dat hij toch iets heeft. Dat wij niet zien dat toch wel nodig is in ons team. Ik ben zeker niet tegen Ekkelenkamp. Kan het beter? Ja, zeker en vast. Want het is niet... Maar ik denk dat die wel een beetje nodig is in ons elftal. Dus van mij mag Youssef eventueel met Doumbia wat wisselen. Of wie dat ook de strijd gaat winnen, des te beter. Ja. Maar ik zou momenteel Ekkelenkamp en Keita er toch niet uit halen. Want het is niet... Het is niet meer ons sterkste punt, ons middenveld, sinds dat Tuur weg is. En centraal hebben we al niet veel overschot, dus laten we gewoon
hun ding doen. En is dat te weinig, ja, dan zal dat dan blijken. Maar... Ja. Oké. Okay. Duncan, als we even naar Instagram gaan kijken, onze goede vriendin Veronique Sas van het BT-front, die stuurde: denken jullie ook dat er een vloek boven ons hangt waarbij het een feit is dat elke ex-Antwerp-speler die wij tegenkomen scoort tegen ons? Met enige zin voor overdrijving, ja, natuurlijk. Maar... Ik weet, dat is zo de Gloeftsies... De Gloeftsies-vloek. De Gloeftsies-vloek, hè. Nee, ik denk dat dat gewoon iets harder opvalt. Hermans heeft nog niet gescoord tegen ons, denk ik. Dit seizoen niet? Dit seizoen niet, nee. Maar hij heeft al 2 keer gescoord tegen ons, denk ik. Ja, dat kan. nee, dat is... Dat valt wel daardoor op. Nee, maar dat is geen vloek. Mm. Dat is dat bijgeloof, hè. Ik geloof dat niet. Nee, dat is sowieso dan iets tegen dat dat goede spelers zijn die daar bij ons vertrekken. En goede spelers maken rapper een goal. Het is van dat ik mijn 3 minuten een tv even afzetten. Hè. Dat je 3 keer gewerkt en 80 keer niemand toch blijft denken. Die 3 keer, dat blijft in je kop spoken. En waarschijnlijk hebben al 80 ex-spelers niet gescoord tegen ons en 5 wel. Zo we blijven denken dat dat allemaal goalgetters zijn tegen ons. Maar het kan wel meevallen. Ik zal nog eens even een vraagje bijhalen. Of het is eigenlijk een gedichtje. Matthijs de Heger die zegt: ik ben bataille moe, Zeno daarentegen was heel goed. Voilà, dank u, Matthijs, om uw gedichtjes in ons te delen. Yusuf werd misschien te laat vervangen door Doumbia, vraagt de Jan Lemmens. Dirk, wat vinden? Ja, dat is gemakkelijk gezegd. Je kunt inderdaad soms sneller wisselen. Maar het is niet dat Yusuf zo'n verzwakking is ten opzichte van Doumbia of omgekeerd. Ik had wel gehoopt, en dat is ook gewoon omdat ik nog veel verwacht van Matazzo. Ik heb daar niet echt direct de reden voor. Dat is gewoon mijn hoop, dat ik er goede dingen van heb gehoord. Ik had wel gehoopt dat die vroeger gebracht werd, omdat ik vond dat onze greep op middenveld, dat die er niet was. En ik dacht misschien kan die een helpen. Een Doumbia gaat daar niet echt mee kunnen helpen, denk ik. Maar ik weet niet wat die hoop terecht is, want ik weet niet of dat zo beter is dan Yusuf. Ik heb over laatst ook gehoord, Thomas, dat Matazzo de eerste 4 wedstrijden ook niet meer gaat spelen nu. Ah bon? Omdat ze zijn aan het trainen om een 10 te worden. alleen als je de vorige aflevering met Patrice hebt geluisterd, ga je hiermee lachen. Duncan, geloofde jij dat je van volwassen profvoetballers een 10 kunt maken? Van eender welke? Nee. Ik heb bullshit. Nee. Als je dat gelooft. Ja, kijk, Patrice was ervan overtuigd. En is daar nog altijd van overtuigd misschien. Maar ik niet. Nee. Want dan laten veel clubs een goudmijn liggen. Dat is waar. Als je 3 rechts- en rechtsbacks in je ploeg hebt... Kom gewoon erin en een team van maken en verpatsen die voor veel geld. Ja. Je kunt dat, maar het gaat geen goede zijn, denk ik. Toch geen uitzonderlijk. Andersom, als je zou bedenken hoeveel slechte nummer 10 ze wel gehad hebben, kunnen we wel eens nagaan van misschien waren dat geconverteerde. Misschien waren dat gewoon rechtsbacks of zo. Ja. Het zou ze maar kunnen. Waarom speelt Van Bommel niet en nog steeds niet met 2 spitsen? Vraagt Kathleen Jurissen. Dirk, die. Daar een antwoord op. Dan moet je weer veel van omgooien. Hè. En dat helpt. Weet je, als je dan met 2 spitsen speelt en je komt achter, wat ga je dan doen? Hè? Het is niet dat we nog spitsen op de bank hebben zitten of heel veel talent aanvallend. Hè. We zitten dan met Kerk en niemand in de spits. Nu kun je met 1 spits starten. Je kunt er een 2e inbrengen. En als die samen invallen, of samen de laatste kwartier of 20 minuten ingooien, dan weet je dat je druk gaat zetten en dat er kansen komen. Maar als je start met 2 spitsen, dan wordt het al moeilijk om alles te gaan omgooien, hè, achteraf. Ik snap dat je soms eens met 2 spitsen kunt spelen in bijvoorbeeld, zeg maar iets, een donderdag in een beker. Ja. Of een simpele thuismatch als je die hebt en je zit al zeker van play-off 1 of weet ik wat. We kunnen dat en dat systeem zou zeker ook renderen. Maar ik zou dat niet zomaar doen om... Nee. George speelminuten te geven. Hè. Hij zal ze wel pakken als hij ze krijgt. Maar... Er is een verschil met dat te doen als je moet, nog 3 kwartier moet pushen tegen Charleroi thuis in een beker. Of dat gewoon van in de start in een gewoon competitiematch doen. Mm-hmm. Die dynamiek is helemaal anders. Ja. Dus ik denk niet dat je dat zo
makkelijk één op één kunt vergelijken. En de Buffalo's die spelen in theorie met twee spitsen? Die zijn wel Tissou Dali en die Sonko. En dat was echt wel helemaal niks vandaag, die Sonko. Daar maken ze heel veel van. Maar de laatste drie, vier wedstrijden, denk ik, zijn vierde wedstrijd is ondertussen. Blijven ze hopen dat dat een diamantje is. Maar ja. Ik kon niet zeggen, we gaan hem al niet afschrijven. Hè, want we hebben dat met Thiago bij wijze van spreken ook gedaan. Ja. En je weet nooit wat er gebeurt. Ja. Maar sorry. En heb ik liever ons aanvallend compartiment dan dat ik met de Poitren en Sonko nog moet verder doen. Dat vind ik dan... 8 miljoen, hè, of vast. Ja. Ja, Sonko. Vind ik dan nog, ja. Redde Koulibaly voor u. Wesley Sonko. Ja. Oké. Okay. Kathleen Jurissen die vraagt ook, waarom gebeurt het vuurwerk altijd pas in de laatste 10 minuten? Ja, omdat dan het begint te nijpen, Kathleen. Money time, dat is bij de meeste clubs. Nee, is de structuur weg, hè. En dan, voilà. Dan hebben we meer rock'n'roll. Ja, ofwel zakt de één ploeg in, die staan voor en die zakken wat in, en dan komt er wat meer ruimte. En dan schuift wat op, of gepakt op de counter. En ja, dan is er altijd vuurwerk, hè, in de laatste 10 minuten. Misschien moeten we een voetbalmatch maar 10 minuten laten duren. Dat is ook een idee. Waarom neemt Toby niet altijd de penalties? Vraagt After Mathematiek. Dirk? Ja, van mij. Jij had al gezegd, jij vond het goed. Of nee, jij vond het niet goed. Niet goed, dat er een derde werd aangeduid. Nee, ik vind weet je, penalties missen of dingen, dat hoort erbij. En dat is uw verantwoordelijkheid dat je neemt. En, ja. Mist er al drie op een rij en er komt een tweede, in dit geval dan Toby opzetten en die scoort er dan eens twee en mist er weer een. Jansen, we hebben er al wat te veel gemist, maar laat misschien Jansen de volgende vijf trappen en hij trapt er weer alle vijf binnen. Mm-hmm. Ik vond deze zeker ook al niet goed getrapt, dus dat had van mij niet gemoeten. En ik had het in de vorige aflevering ook gezegd, hou het gewoon bij die twee mannen en die gewoon niet blijven missen. Hè. Die gaan er ook geen tien op een rij missen, maar... Je zou het, ja, je wilt ze zien blijven proberen. Oké, Oscar Eulaars, Duncan, die vraagt hoe belangrijk is de bekerfinale halen en is dat belangrijker dan punten pakken in de competitie op dit moment voor u? Wat vind jij? Dat moet uw belangrijkste doel zijn dit jaar. De beker. Van niet in een top 2 eindigen. Mm-hmm. Play-off 1 is wel een must voor mij. Als je nu zegt, je wint een beker... Maar al play-off 1 is het seizoen toch niet helemaal geslaagd. Mm-hmm. Als je play-off 1 haalt en je eindigt maar vijfdes en je wint een beker, is je seizoen wel geslaagd voor mijn part. Ja. Akkoord. Dan, ja, er zijn ook een paar vragen over Kerkquist. Die heeft minstens een half uur gespeeld. Ik vond niet dat hij het per se zoveel slechter deed dan Ejuke, de man die hem heeft vervangen. Dus ik ga deze aflevering niet te veel zagen op Kerk. Nee, ik ook niet. Mensen die daar wonderen van verwachten, stop daarmee. Het zal niet komen. Maar ik weet niet, ik ben doorgaans heel vergevingsgezind ook voor Kerk. Want in tegenstelling tot anderen vind ik wel dat jij zijn best doet. En anderen zien daar een hele luie speler in. Ik zie dat toch anders. Dat is gewoon een kwestie van perceptie, denk ik. Duncan, wat wil je zeggen? Ja, nee, ik zie er wel soms extreme nonchalance en soms zelfs luiheid in. Ja, ja. Maar ik ga er vandaag ook niet op over. Ik denk dat hij verdedigend en zo beter zijn job doet dan een Ejuke. En Ejuke kunnen dat misschien beter vergeven, omdat hij soms aanvallend enorm grave dingen doet. Maar als hij dat niet doet, dan wordt het wel lastig voor Ejuke. En dan, als bruggetje, tegen wie spelen we de finale? Vraagt Red Tok. Dus hij bedoelt dan de bekerfinale. Dirk Demings is er al gerust in. Zijn jij er al gerust in? Ja, toch wel. Toch wel. Ik zou het als heel... Als de Christine is. Voilà, als ik al geloof dat een kat in bakkie wordt, dan... Nee, ik kan niet zeggen dat we er hier freewheelend door gaan gaan, maar met alle respect, als je deze niet haalt... want ik zie ons in de competitie inderdaad, zoals Duncan zegt, toch niet top 2 spelen al sowieso niet. En ik denk dat we het in play-off 1 met de kern dat we nu hebben, het ook wel heel moeilijk gaan hebben. Maar als je de bekerfinale niet haalt, dan is het wel voor mij gefaald. Ja. Het zou niet de eerste keer zijn dat we tegen een tweede klasser in laatste instantie nog uitvliegen. Daar heeft een artikel in de Gazette gestaan daarover. Nog vergeten te vermelden, maar al wel op social media gezet. Het was de 100ste match van
onze vriend Alassane Youssouf in rood en wit. Dus toch een kleine milestone. Het was helaas niet zijn beste match dat hij voor ons had gespeeld. Maar kijk, hey, kom dan gauw. De Beker, jongens, de Beker. KVO. Duncan, weet je wat die van het weekend gedaan hebben? 1-4 van Brugge B. Verloren, hè? Ja, dat is wel een tikje, denk ik. Of die hebben nu reserven opgesteld. Dat kan. Ik heb dat eigenlijk niet gecheckt. Maar ik denk dat u niet wens voor in tweede klasse te blijven. Ik wou het zeggen, ze hebben die punten ook wel nodig. Dus het lijkt me raar dat ze dat zouden doen. Ja, ik denk, dat heb ik wel opgezocht. Ze staan 3 punten boven de degradatiezone, samen met Lierse. Wie staat de laatste? Serijn en dingen zeker. Hè? De jeugd van Standaard. Ja, Serijn en Standaard van laatst. Ja. Dus ja, die speelt nog wel veel matchen. Ik denk dat hij nog 7 of 8. Ja. Dus, maar dat stond ook allemaal op een zakdoek, hè, bovenaan. Hè? Ja, in tweede klas bovenaan stond het inderdaad allemaal diept. Ja. Dus er kan nog veel. Een bijschot staat op de eerste plaats momenteel. Maar er kan nog veel veranderen. Die hebben 0-0 gespeeld tegen dinges. Serijn, altijd lastig. Serijn, voilà. Serijn thuis, altijd lastig. De gevaarlijkste spelers van KVO. Dirk, als multivoetbalvolger, kun jij die uit je hoofd... 1B niet meer, dat is verleden tijd. Vroeger was ik er helemaal in thuis, maar sinds dat wij de stap hebben gezet naar 1A en de Challenger Pro League, denk ik dat noemt, eigenlijk helemaal in de vergeetput is geduwd. Heb ik dat Texel ook wel grotendeels dicht gedaan. Dus ik volg dat ook niet meer. Maar ik moet zeggen, in de vorige wedstrijd deed die keeper. Ik zei zijn naam zelfs ondertussen al kwijt. Bossin. Bossin, die heb ik ook opgeschreven. Bossin? Gabriel, dacht ik. Ah, oei. Was dat niet Liam Bossin die er toen speelde? Nee, ik denk niet dat dat Bossin was. Dat, dat is wel uw eerste keuze, dus ik ging ervan uit. Okay. Nee, het was een andere. Ja. Gabriel, Bernd Gabriel, denk ik. Dat is precies een charmezanger. Ja, die deed dat toch niet slecht tegen ons als charmezanger. Hoe noemde de dingen? De Gabriel, inderdaad. Brent Gabriel, dat is iemand bij hun. Ja. 75.000 euro marktwaarde. En dan... Als we met 3 bijlen kunnen we die kopen. Ja, hadden die een Henderson, denk ik, dat scoorde tegen ons. Dat een goeie... die was zeker goed. Ik vond die best goed spelen. Die zijn pijp pas wel uit na een uur. Maar een beetje de Mercier van Oostende, vond ik precies. Zo 60 minuten goed en alles geven en dan pijp uit. Ja. Pijp uit. En dan denk ik dat je nog die Darpino eruit, dat zo nog een bekende is. Ja, die heeft gescoord tegen Club Next. Het was dan wel maar... Dat is ook een die al zo wat jaren bekend is. Maar voor de rest denk ik niet. Allee, denk ik niet dat we, dat we echt schrik mogen hebben. Hè. Die Henderson heeft 4 goals gemaakt al van het seizoen. En de Mohamed Berthe heeft tegen ons niet gespeeld, maar... Van de week al wel. Dat is hun gevaarlijkste aanvaller. 4 goals en 4 assists. En dan die Perez, die van Brugge komt. 3 goals en 1 assist. Ik denk in de competitie... Die vond ik precies wel goed inballen, die Perez, ik me herinner. Dat is wel een kwaai basisje, ja. Ja, ik vond die precies goed inballen. Ja. Maar normaal gezien, alle respect dat je die bezig ziet deze jaar. En onze thuisreputatie, op uitzondering dan van KV Mechelen... Zouden eigenlijk toch geen probleem mogen kennen. Ik zal het eens omgekeerd jinxen en de prestaties van onze tegenstander bewieroken. Niet gemakkelijk, als het tegen KV Oostende is. Maar, die hebben thuis verloren in de laatste 4 matchen. Dus thuis verloren van Club Luik en Club Next nu van het weekend. Maar die hebben wel op verplaatsing gewonnen tegen Franc Borin. En titelkandidaat Lommel United, of hoe heet dat tegenwoordig, Lommel SK. Dus dat is toch wel een prestatie. 2 keer clean sheet op verplaatsing gehouden. Ook 0-2 en 0-1 gewonnen. Dus misschien zijn die gewoon beter op verplaatsing dan thuis. Als er geen druk is. En druk is er voor Oostende absoluut niet, Duncan. Die mannen moeten niks. Hè. Die zijn al kei content dat ze in een beker de halve finale hebben bereikt. Ja, dat is toch ook gevaarlijk dan, of niet? Ja, maar... Allez.
als je daar niet mee overweg kunt als Antwerp zijnde, en je kunt dat niet te boven komen, de druk die dat er dan wel zal zijn. Ja. De kwaliteiten moeten toch zoveel beter zijn dan het enthousiasme in de zonder druk spelen van Oostende. Ja. Je vorig jaar de halve finale tegen Union zo kunt spelen en echt een dijk van een match spelen, zowel qua karakter als qua inzet, ja, dan moet je gewoon Oostende ook opzij zetten. Punt. Maar het feit dat Gilder zo gerust in zijn, nu al, met nog 4 dagen te gaan, onze spelers gaan dat er ook wel een beetje voelen. Hè, van, oh joh, hè. We zijn geen 3-1 gaan spelen, maar ja, hè, dat is uiteindelijk geen slechte uitgangspositie. En nu gaan we dat tweede klasse wel even tussen in de visbak gooien. Zeg het. Ik denk dat de spelers zich wel bewust zijn van de kwaliteiten van Oostende. En na de heenmatch, ik denk niet dat ze gaan zeggen van Katimbaki. Maar wel supporter mogen dat zeggen, maar... Ik zie ons winnen, maar ik zeg niet dat, dat het over een... dat het heel gemakkelijk zal zijn. Ja. Je wacht een leien dakje aan het zoeken, hè? Ja, oh, ja ik was een... van een leien dakje. Okay. Als dat hier nou echt zijn, dat ik de meest positieve ben over de wedstrijd van Oostende, als ik Direct 2-3-0 word. Wat gebeurt er hier? Jij denkt 2-3-0. Ja, vlot. Ja, oké. Okay. Come on. Ja, ik zit te zeggen dat wij op Gent gaan winnen en tegen Standaard 3-0. Nee. En op Brugge, die eten ook op en Union, die kunnen niet voetballen. En dan gaan we tegen Oostende spelen en we zeggen van, oh nee, dat zien we niet zitten, zo, die match. Dat zeg ik niet, Dirk. Maar als wij niet vroeg scoren, dan kan dat echt wel een heel frustrerende match worden. Hè. Ik heb het even opgezocht en Oostende, zelfs in tweede klas, hebben die maar 46% balbezit gemiddeld. Dus die hebben niks aan dwingend voetballen. En al zeker niet op bezoek bij een eerste klasser. En al zeker niet in de halve finale van een beker. Dus als wij niet vroeg kunnen scoren, fucking hell, dan wordt dat een klote match om dat te zien. Hè. Ja, ik kan al niet op terras gaan staan. Ik kan een tv niet afzetten. Ik kon het helemaal moeten ondergaan. Ook in 3 minuten... even naar achter van... Nee, ik kon niet. Geen zorgen. Ik kon voor de verandering trouwens op de 3 plaats nemen. Gewoon echt letterlijk voor de verandering. Ik dacht van, ik kan kiezen. Ik moet niet op mijn abonnementsplaatsje zitten. Dus ik dacht, ik kon eens op de 3 zitten met mijn broers. Allee, waarom doe je dat? Ah, wel, ik heb juist gezegd, voor de verandering. Gewoon voor daar achter de goal te zitten. Wat dat exact hetzelfde is, met een minder goed zicht. Ja, het is bijna verliezen. Op de verandering zit je in de hoek. Als je bijna verliezen, heb je dat super mega hard gejinxt en dan mag je nooit niet meer jinxen. En wat je met de rest van de vierkante paal tussen de middag, tussen de rust, niks kan. Ja, dat is wel waar. Dat moet ik dan wel missen, dat is waar. En ik dacht van, dan kan ik nog eens de hands gaan knuffelen. Maar ja, nee, want hij zit in Buenos Aires. Daar had ik dan weer niet aan gedacht. Ik heb dat ook vorige maand al moeten boeken. Ik kijk er naar uit. Want de laatste keer dat ik op de drijf gezeten was tegen dinges, zeg het, waar hij Nicosia. Is in een blote stond. Dat was een leuke. Dat was een leuke. En dan denk ik 2 goals. Nee, 1 goal aan mijn kant gevallen. En dan de penalty is natuurlijk wel ver weg. Een lop van de Miyoshi daar. Ja. Dus ik kijk er naar uit. Nog eens op de drijf, dat is lang geleden. Wat moest ik nog zeggen? Ah ja, de match is nog niet uitverkocht. Ik heb juist gecheckt en er waren nog 120 tickets op de 1. De rest is wel weg. 120 tickets, die gaan nog wel wegruiken, me dunkt, de komende dagen. En het uitvak zou ook bijna of helemaal uitverkocht zijn. Dus het wordt plezant, Dirk. We gaan ons amuseren. Hè? Ik denk dat jij op de 3 wilt zitten voor zo een sjaal te wisselen met iemand van Oostende of zo. Een half. De road to the final. Ik klinken ze boven schot. Dat is altijd over een daad gooien. Ja, misschien kan ik dat doen. Een beetje verbroederen. Hebben jullie een opstellingetje voor mij? Hoe zou Dirk, hoe zou jij starten? In de goal, misschien een interessante vraag. Of misschien niet een interessante vraag. Want Lammes heeft heel de bekercampagne gespeeld tot dusver. Ja, dus die mag blijven staan. Oké. En dan gaan we naar de... Dirk, er is natuurlijk een kans dat er penalties volgen. Verandert dat de zaak? Nee, dat verandert de zaak niet. Oké. Okay. Wij scoren die vlot als penalties worden, dus dat is geen probleem. En we hebben Lammes, die heeft er al ene gepakt, denk ik. Ja, dat is waar, tegen Charleroi. Denk ik, heeft er ene gepakt.
En nee, ik zou dezelfde opstelling doen, maar ik zou Youssouf toch vervangen door Doumbia. Oké, dus aan punt naar voor, Keita. Sorry, punt naar achter. Keita als 6, Ekkelkamp en Doumbia Neffelin. Ja. Oké, interessant. En de rest zelfs, de Ejuke en Ondrejka op de flanken. Ja. Jansen in de punt. Duncan, achterlijn, Bataille, Van den Bos, Alderweireld. Ik wou Vines zeggen. Wijndal, akkoord? Akkoord, maar ik zou Youssouf laten staan en de rest hetzelfde. Dus jij gewoon hetzelfde als vandaag spelen? Ja, tegen... minus Lammens, ja. Oké. En Lammens, ja, dat is waar. Oké, dan moet ik het hier zelfs niet uitschrijven, hè. Dat is gemakkelijk. Copy-paste van mijn lijstje van boven. We gaan het zien. We gaan het zien, hè. Doumbia, ik moet zeggen, de laatste wedstrijd van hem, was dat tegen Mechelen? Vond ik toch al dat je een beetje de gaten in zijn spel zeg of zo. Hè? Dat hem voor de eerste keer mij wat teleurstelde, is een groot woord. Het is een jonge gast. Maar dat ik toch denk van, ja, hij is nog niet daar. Natuurlijk, op Oostende was hij misschien wel de beste speler op het veld. Dus, ja. Moet die kans van Youssouf van deze middag, die knalt dan wel binnen, denk ik. Dat denk ik ook. Dat denk ik ook. Zonde dat dat juist Youssouf is. Twee kansen dan eigenlijk nog. Youssouf met zijn linkse, wat niet simpel was. Die trap of volley, of hoe dat je het ook wilt noemen. Maar die andere kans, als Doumbia die krijgt, dan hangt hem wel, denk ik. Ja, inderdaad. Perron ook, Duncan? 3-1. 3-1. En komen wij op voorsprong? Of nog iets ja, old school aan maar dan 1-1. Wij komen op voorsprong, dan 1-1 en dan nog over. Dirk, wat schrijf ik op voor jou? 3-0. 3-0. Dan gaan wij uiteraard op voorsprong komen. Ik ben echt aan het denken of ik nu optimistisch ben of niet. Ik vrees echt dat het verlengingen zal vergen. Dus 1-1, verlengingen en dan 3-1. Oh nee, dat heeft een Duncan al gezegd. 4-1. Ja, maar je mocht hetzelfde zeggen. In die extra time keren we alles gewoon terug de Noordzee. Ja, dus ik zeg 4-1. En dat klinkt heel optimistisch, maar het is wel after extra time. Ja, Kerk met een uitdruk. Ja. Ja, en die komt mij bedanken op de 3. Die komt mij een dikke zin geven. Mij zal niet bedanken. Bol, dat was het, denk ik. Er rest mij nog alleen jullie te bedanken voor al jullie enthousiasme, de vragen die jullie insturen. Jullie te vragen, als dat nog niet gebeurd is, om ons te volgen op X, Instagram, Facebook, YouTube en al die plaatsen. Al meer dan 5000 volgers hebben wij op de meeste van die platformen, dus dat gaat lekker. Nodig uw schoonfamilie ook eens uit om dat te doen. Daar kunnen we alleen maar profijt uithalen. Ik moet ook nog zeggen dat er binnenkort weer een magazine aankomt. Dat gaat er al sneller zijn dan je denkt. We willen dat voor de start van de playoffs in de winkel hebben liggen. De gazettenwinkel. Ene gazettenwinkel. niet nationaal gedistribueerd. Nee, gewoon een samenwerking met de dagbladhandel Gijsbrecht in Duinen, in de schaduw van Den Bosch al. We zijn er volop aan het werken. Zowel de Dirk als de Duncan hebben daar al dingen voor gemaakt. Eigenlijk is wat, ja, heel het panel dat jij kent als luisteraar heeft ervan meegewerkt. Het wordt weer een schoon ding. Maar ja, de concrete informatie gaat nog volgen. Ik kan wel zeggen dat B-Post niks mag doen. Die moeten er allemaal afblijven. Dus het gaat waarschijnlijk alleen in de gazettenwinkel liggen. Voilà, dat is het. Meer concrete info volgt. Spotify bestaat. Geef ons daar 5 sterren. Dat is geweldig. En word diamantenpaal, alsjeblieft. Dat helpt. We zijn ook, ik denk dat we nu vandaag de kaap van 100 diamantenpalen hebben gerond. Dus keer bedankt aan al die 100. En dat mogen er altijd meer zijn. Zijn er spelers of trainers? God, voor zover ik kan zien, niet. Maar vandaag heeft wel een bekende politica een abonnement, een diamantenpaalschap, genomen. En je kunt dan waarschijnlijk al raden wie dat is. Nou. Dus ja, dat is een echte. Is het schepen? Dat zou wel eens kunnen. Schepen, iets met schepen en schepen. Ah ja, oké. Dus, ja. Maar ik mag verder natuurlijk niks zeggen. Hè. Privacy en zo, Duncan, come on. Nee, voilà, dat was het, denk ik.
voor ons. Wil je nog iets meedelen, Dirk? Ligt er nog iets op uw maag? Dat ik, dat ik eigenlijk naast het voetbal ook nog een kleine degoe begin te krijgen van koers en wielrennen en websites en managers, spelletjes. En ik vind Josh van Aert. Ja, die begint ook te veel in de media te komen. Okay. Maar ik was helemaal klaar. Ik had heel de statistieken en Excel'tjes gemaakt voor de prono te winnen. Maar je kunt er al de vuilbak in gooien. Hè. Je staat al troosteloos laatste bekend. Ik heb het al helemaal gehad. Ik vind er ook niks niet meer leuk aan die dingen. Aan de koers. Of in het algemeen aan managerspelletjes? De managerspelletjes beginnen het stil aan het hangen. Okay. Ik ben ook omdat we de website niet kunnen checken. Hè. We kunnen de website niet checken. De mini-competitie van de vierkante paal ligt eruit. Dat ligt aan Sportza natuurlijk. We geven die te weinig subsidies, denk ik. Maar als ze zo'n artikel schrijven over al de wereld, dan... Ja, dat is een DDoS-attack. Dan hebben ze meer subsidies nodig. Ja, het ligt er helemaal op van Gertvinder. Ja, maar ja, die zullen wel aan het werken zijn. Daarover kan ik ook nog zeggen dat je... Naar het schijnt, als je al een ploeg had gemaakt, nog altijd kunt aansluiten bij onze mini-competitie, maar je kunt geen nieuwe ploeg meer maken, omdat de deadline is verstreken. Ik heb die informatie uit de tweede hand gekomen, als het juist is. Young Reds, sorry, die was ik nog vergeten, zeg. Ik ben gewoon doorgescrolld. Die hebben gewonnen tegen Dessel. Het Haroon-effect is real, jongens. Goals van Van Hees en Schala op strafschop. En een tegengoal was ook een penalty. Die mannen stonden nu tiende. De tiende plaats, ruim boven de degradatiezone. 11 punten maar liefst. Dessel trouwens, een tegenstander, die staan 14e. Dus dat was ooit toch een pittige tegenstander in tweede klas. Ze zijn ver gezakt, helaas. Niet dat ze gaan dromen bij de Young Reds. Maar die staan 9 punten van de derde plaats, die dan weer recht zou geven op promotie. Of toch zeker een barrage, maar dat weet ik niet meer. Ik denk dat dat nog wat ambitieus is voor die gastjes. Ja, vooral knap, omdat er de beste spelers worden er weggeplukt de voorbije week. Stevast. Ja, dat was vorig jaar natuurlijk ook al zo, maar het gaat goed. Faris doet uitstekend. Volgende match is op Gent, de U23 van Gent natuurlijk. Dus ik weet niet of dat Hein van Asbroek daar ook staat, een molenwieken langs de zeilen. Het zou ze maar kunnen. Mini-Hein, kunt jij eens horen bij? dank u voor dit snoepgoed voor de kijkers. Save the best till last. Oké, als je luistert, dan gaan we even kijken op YouTube, jongens. Dank u wel, Duncan, Dirk. Dank je, Thomas. Waardevolle bijdrage. Thomas, dank je wel. Misschien zie ik jullie op de afterparty van Oostende. Als er iets anders mag voor iedereen. Komt goed. All right. Bye. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Hey, Thomas hier. Ik kon nog even inbreken in deze podcast om onze sponsor te bedanken. En dat is Webbit. Webbit die maken fantastische websites, zoals die van de Vierkante Paal. Die is al online, dus ga zeker eens kijken. Dus als jij met uw bedrijf of vereniging een website nodig hebt, ga dan zeker eens kijken op webbit.be en contacteer de mensen daar. Met onze groeten natuurlijk. Dank u wel, Webbit.